systeem op de truc heeft gezet. Wat echt heel veel potentie heeft. En dan nu gecombineerd heeft met nog een secundaire rand. Op de nieuwe Limassen, wat hij vandaag voor het eerst weer rijdt. Moet het nog eventjes bezocht worden. Het is trekbacktijdens. Ja, de banden is best wel heel toppig eigenlijk. Maar eerst nog even nodig zijn het verhaal meepakken. Fiasco alles sluit aan in de finale van de plek. Ja. Trekback. En het zou ja wel een spijkerrollers kunnen zijn die daarmee rijdt. Het worden. Het eigen zoon van de truc. Zo meteen het verhaal van de banden. Kijk naar die vonken onder waar die compleet naar weg. Bijt hem hartstikke stuk. Dan zult u zeggen van, nou, sleepwagen, afstelling, dit, dat. Nou, even het verhaal terugkomen. In Beekrom voor het eerst extra profiel op de banden gezet. Dat pakte eigenlijk best goed uit. Kijk, soms het verhaal van die banden die je net te vertellen. En dan heb je nu de banden goed vastzitten aan die knelvellen. En dan pak je nog zo'n versnelling en dan sta je gewoon vast hier. Ja, je moet het toch proberen, want anders ga je net niet ergens buiten spelen. Duidelijk, wat gaan we dan omzetten van de baan? We gaan met onze eerste Deense gast rijden. 16, Arjen Appelhoorn. Hij ruikt alsof hij goed gebruikt is. Nou, dan gaan wij onze deze kant opmaken voor de V10 in ons gezelschap. Gaan we de combinatie Dark Tornado. En let even op, dit is er ook vaak een met wegrijden. Als je praat over vloeiend wegrijden, dit is los en weer erop en los. Er zit altijd dat stapje erop. Komen. Ik zeg niet dat hij heel veel te smal is, maar aan de rechterkant wel. Misschien wel 10 meter in zit. Zijn er hier fans van de Worst en Abraham? Come on, Stroe, here we go. We gaan vast achterheen gaan, hè? Follow the leader, hè? Die staat met onder de 10 meter. Hou je telefoon gereed, here we go. is bijna een erotische ervaring
om op zo'n Scania dat ding op te toeren. Want die V8 ligt eronder, die dikke van de steek peetpomp, die staat in je middenconsole te kloppen. En dan zit jij heerlijk met je heupen naast en dan mag jij hem gas geven. Dat gaat boven alles in het leven. Kortom, kijk even mee, kijk, luister en even. Brandwoordtoren, Blue Legend, berekend door Matthijs. En dan gaan we ons opmaken voor de bijschrijvers. En misschien is dit in Stroe niet zo bekend. Maar Geert en Glenn Keurens uit het Belgisch land met deze crazy tempo zijn er genomen aan het fijne tempo's. In principe lag daar op de kleine motor in. Die is afgelopen seizoen gewisseld. Vroeger met een mechanische brandstofpomp. Dan was het sleuteltje 10 en een bepaalde schroeven daar. Het is alleen maar software, datasets en dat soort dingen. Testen tot je de mond weet. En dan is wat ze hier ook weer willen doen. Maar zo'n ondervinding is natuurlijk een van de zwaarste starts van het hele seizoen. Zij niet dat ik hier als ik de hand wegmaak. Groen, volgen, vlaggen en de Nederlander. Als eerste, er komt niemand aan. Zo dan bij de supersport, ik zou zo zijn. Extreem 16 Is het dan een... Gaan we ervoor zitten. Ik zeg Haaskamp, zijn we er klaar voor? Zijn we er klaar voor?
jongens die dan vaak met hun familie, klein groepje, deze vorm gewoon zo aan de loop hebben door het hele land heen. Crazy! Oh, die zout. Ja, 25 mm profiel. Tractoren rijden niet naar de 11 ton, maar die komen na de trucks voor deze sleepwagen op deze baan. Eerst kijken, Crazy terugvallen in de laatste in de finale. Dit gaat er nog beter, hè?